is lekker, eten is nog lekkerder. Daarom zijn we hier samen. Meer restaurants dan woorden. Eten. Lekker, eten is nog lekkerder. Daarom zijn er meer slagers dan seksshops, meer restaurants dan bordelen. Eten doe ik ook het vaakst, 3 keer per dag. Dus door is niet meegerekend. Met wisselende partners van alle leeftijden.